Aruba Circular Economy Foundation is een non-profit stichting met de ambitie om de transitie naar een circulaire economie op Aruba te stimuleren. We willen dat doen door een aantal doelstellingen die wij voor onszelf hebben vastgesteld. Allereerst willen wij de lokale economie stimuleren en materiaalkringlopen sluiten door de bevolking van Aruba te stimuleren om afval te voorkomen, te verminderen en te hergebruiken. En daarnaast de materialen met levensduur te verlengen. We willen uiteraard ook nieuwe type banen promoten die ontstaan naar aanleiding van de circulaire economie. Wat ons beter in staat gaat stellen om minder afhankelijk te zijn van de import van energie, materialen en voedsel onder andere. Ter bevordering van het welzijn van de Arubaanse bevolking. Daarnaast willen wij ook helpen om de shift te maken van een net importer naar een net exporter van goederen, diensten en kennis. Als stichting hebben wij een aantal kernactiviteiten. Allereerst willen wij bewustwording creëren. We willen kennis stimuleren en kennis delen over de circulaire economie, circulair denken en hoe je dit in de praktijk kan toepassen. We willen wetenschappelijke kennis en innovatie bevorderen over de circulaire economie door het promoten van dataverzameling, data-uitwisseling en ook de toegang tot data. Dat is een van de dingen die wij zien dat momenteel nog onderbelicht is als het gaat om data. Ten derde willen wij samenwerkingen stimuleren tussen overheden, kennisinstituten, civiele organisaties en de private sector door het opzetten van netwerken, digitale platforms en CE-wetgeving, circulaire economie-wetgeving moet ik eigenlijk zeggen, en de media-uitingen. Ten vierde willen wij circulair ondernemerschap stimuleren en ondersteunen en samenwerkingen bevorderen tussen lokale ondernemers, lokale bedrijven en het internationale bedrijfsleven, allemaal in relatie tot circulaire innovaties. Als laatste willen wij bijdragen aan de realisatie van de Sustainable Development Goals in Aruba door de implementatie van de circulaire economie in Aruba ook te promoten binnen het Koninkrijk van Nederland.